Stamper. Wacht, jongen. Stamper. Stamper. Ga maar. Goed zo, jongen. Oké, nog een keer. Kom, jongen. Ga maar. Kom. Ga maar. Kom zo, jongen. Kom. Ga. Ga maar. Kom. Oei, die stok ligt hier af. Dus dat gaat niet goed. Kom. Oh, dat is mislukt. Nog één keer. Hij is langs, hè. Kom, Stamper, ga maar. Ga maar. Kom, Stamper. Nou, langs die springt hij niet graag. Dus langs die is. Ga er maar over. Kom. Ga maar. Ga maar. Jongen, oppassen. Ja, goed zo.